Als er zo'n groot stuk aan inkomsten bijvalt, dan lijkt het uit dat er zo'n exploitatie haast net mogelijk is. En het zo betekent kennen op langer of een korte termijn dat het Sionsberg tegengeert. Net verzekerde De Friesland is de ei van de Sionsberg nog lang net in zicht. Onder leiding van een onafhankelijk gynaecoloog zal krek onderzocht worden of de oprichting van een nieuwe vorm van een beddencentrum mogelijk is. Wat we hebben afgesproken over wat er blijft voor het ziekenhuis, dat staat allemaal in het zorgbeleidsplan. En daar gaan wij onverwijld verder mee met ondersteunen dat dat kan blijven. En wat daar heel belangrijk is in de toekomst, is dat daar zorg dichtbij is voor oudere mensen en chronische patiënten. Dus gewoon eerste lijnzorg, polykliniek? Nee, dat is veel meer dan polykliniek. Daar zal ook niet gecompliceerde ingrepen, die kunnen daar ook nog plaatsvinden. Allerlei zorg, een combinatie van de eerste en de tweede lijn zal daar zeker nog plaatsvinden in die regio. Dat vinden we heel erg belangrijk. Maar een basisvoorziening die moet van de regio beschikbaar worden. Dat is van levensbelang. Voor ik als de jongen naar de geboortezorg voor de memmen en de ben. Daarbij zei de minister ook onritieren ben voor u heel belangrijk. Dat gaat voorop in de discussie. 44 minuten maar we waarborgen kunnen. En wij vinden dat de alternatieven zoals die nou onben en onbracht ben door de zorgverzekeraar, dat die net voldoende ben en dat die net genoeg een alternatief bieden aan die 44 minuten onritier. Dus de zoenenzorg komt in gevaar. Als de beddenzorg definitief uit Dokkum verdwijnt, zullen 100 banen geschorst worden, 60 meer als bij de oorspronkelijke reorganisatie. Maar in orde werken er nu nog 300 mensen bij het ziekenhuis.